Omdraaien kan. Jo. Oh ja, dat is voor geluid. Tukkerland, maar waar uit Tukkerland? Vroomshoop. Vroomshoop? Ja. Maar zijn er geen mensen uit Friesland die dit kunnen? Anders was ik hier denk ik niet. Daar zit ook wel een lekkere dik op. Een mooi blikje. Dit is geen blik. Dit is echt wel Staal? stel of als ik het zo kijk is 3-4 streep dikker. En dan is het als je 2 strepen hebt dan ben je aan dikken. Dat is weer verkeerd. Dan zet je er zo'n tang aan. Kijk maar. Een klein beetje aan de kant doen. Met chirurgische precisie. Ja, als je een nood zegt, dan is het gebeurd. Wat is dan gebeurd? Dan knalt hij eruit. Oh. Dan knalt hij eruit. Maar komt u dan iedere ochtend vanuit Vroomshoop hier naartoe gereden? Ja. Dat is net te ver voor het hotel. Oké, ja. Wat is dan het criterium voor een hotel? Officieel 2,5 uur, wanneer 3 reizuren per dag. Oh, dat is maximaal. Maximaal 3 reisuren per dag. Ja. Anders hotel. Ja. Maar had u niet liever in een hotel gezeten? Nee. Nee? Ik heb thuis nog wel wat te doen. Oh, thuis is ook een hotel. Mijn eigen hotel, hè. Ja. En mijn eigen baas. Maar ja, voor het eten is het wel makkelijk. Ja. Er is geen werk van. Nee, je zal er niet koken. Nee, maar thuis zit wel een vrouwtje die dat doet, of niet? Nee hoor. Nee? Nou, ik heb 4 broers. 4 broers? Ja. U woont samen met 4 broers? Nee, Oh. ik heb 4 broers. En die Nou, zijn ik heb ook. En die zijn alle 4 getrouwd, maar ik heb mij dat eens bekeken, maar dan gaat mij te veel vrije tijd in zitten. Oh. Oh, u bent niet getrouwd. U moet als... Oh, nou, dan moet u thuis dan moet u dus thuis zelf nog even aan de kook. Ja. Aan de kook met KOK natuurlijk, maar... Dat wel, een auto wachten. Ja, die wil langs. Ja, dat wil die. Ja, die. Maar dat bevalt u best zonder vrouw? Ja hoor. Ja? Als ik echt verlegen zit, dan gaan we 2 uurtjes weg en dan komen we weer. Dat is veel goedkoper. Ja. Ik zo aan elkaar. En dan... Als ze beginnen zonnen, dan moet je gelijk opstappen. Vrouwen is mooi spul zeggen, maar... Ja, dit zal je niet. Dat kan wel makkelijk zijn, hè, voor het eten. Ja. Het kan wel makkelijk zijn voor het eten koken natuurlijk. Ja, maar... Wassen, strijken. Er blijft dus vaak niet bij. Ze beginnen nog te zwemmen. Oh, jeetje. Ook nooit geprobeerd? Ja, van mijn 16 tot mijn 19. Hè. Oh, nou, dat is toch 3 jaar, maar het beviel niet. Nou, zij ging trouwen. En ik heb alweer gevraagd naar wie. En toen had ik geen verkering meer. Oh, jeetje. Toen was u voor goed genezen. Vriendschap is leuk, hè? Vriendschap is leuk. Ja. Je moet het niet te gek maken. Maar is dat soms ook niet eenzaam? Ik heb geen tijd om eenzaam te zijn. Nee.
Maandags ben ik weg, dinsdags ben ik weg, woensdags ben ik weg. Je hebt eigenlijk ook geen tijd voor een vrouw. Dat ook niet. Begrijp ik wel. En ik moet 4 keer in het jaar weer vissen. Dan moet ik op vakantie. Vissen? Ja. Ah, ja, ik ken ook een meneer die vist en die heeft inderdaad ook geen vrouw. Ik geloof niet dat het samen gaat, hè? Vissen en vrouwen. Bij ons op de vliegvisclub gaat dat heel goed samen. Hè? Zeg, bij ons op de vliegvisclub gaat dat heel goed samen. Wat vissen en vrouwen? Ja, er zijn er nog maar 4 gescheiden dus. Nog maar, of? Ja, kom kijken, ja. Voor mij. Ja, hij is best een binnen deur, maar. Maar hij schudt er de lengte met. Maar u bent niet homoseksueel? Nee, ik heb ook geen tijd voor. Ook geen tijd. En die lui die zullen nog veel meer rek worden. Ja, dat kan natuurlijk ook, hè? Ja. Of misschien hebt u wel een Oedipus-complex. De wat? Een Oedipus-complex. Dat u verliefd bent op uw moeder. Gaat u mij wat aanpraten? Dan zal het je voor. Ik heb ook eens een keer een boek gelezen. Zijn er pulletjes voor? Vast wel. Dat is het lood. Nee. Oh, Dat was man bezig. Ja, steeds bamwijzen. dat is maar goed dat ik dit werk niet doe, want dat was helemaal verkeerd gegaan. Hoezo? Ik krijg een mooi boel mensen aan het gaat. Als het verkeerd gaat, dan is het heel druk hier. Ja. Kan het nog verkeerd gaan dan? Ja, zeker. Oh, En hoef je niet te zien, dat hoor je wel. Ja. Ik heb 2 keer gezien dat ze een verkeerde kabel knippen, maar... Duur geval hoor. sorry? Ik zeg duur geval. Ja, dat heb ik nu wel gered, hè? Want dat is misgegaan. Dus ik ben nu getuige van iets heel spannends, heb ik wel door. Nee hoor. Nee? Ah, spanning komt er straks op. U bent anders wel grappig. Ik begrijp dat vrouwen vaak ook van humor houden. Dus u hebt waarschijnlijk dan geen gebrek aan vrouwelijke aandacht. Misschien heb ik wel de verkeerde humor. Oh, wat dan? Kan dat ook? Sommige opmerkingen die kunnen vrouw niet tegen. Nee, hè? Nee. Noem eens een voorbeeld dan. Hè? Vroeger gingen we altijd naar de kroeg. 3 weken met dezelfde naar buiten. En na 4e week vroeg ze, hebben wij nou een verkering? Ik zeg, dat weet ik niet, dat moet ik weer met mijn vrouw overleggen. Maar die had dus geen gevoel voor humor en ik had ze gewoon. Nou ja, ze begrepen het gewoon niet. Nee, ja, goed. Ja. Het is één van beide. Het is maar net hoe je humor uitlegt. Maar kunt u wel een beetje zijn humor waarderen? Ja. Direct? Ja? Ja, zeker. Ja? Oké, ja. Anders was hij al lang weg geweest. Nou ja, soms ben je gedoemd tot elkaar, hè? Nee. Nee? Dit is Bliksem, hoor. incidenteel. Dan komt er vuur. Ja. Nou gaan we de vlam even erop. Vlam in de pan. Dat doet direct een berg van hier. En de dag ook nog even met nevel. Ik loop hier geen gevaar, toch? Oh, nee. Ik loop hier geen gevaar, toch? Als je niet voor de branden gaat staan, niet. Dit duurt wel even. Die olijfoliegeur komt niet bij jullie vandaan, neem ik aan. Olijfolie? Nee. Maar je hebt geloof in olie. Nou, prima. Dank u wel voor dit gesprek. Ja. Nou, zo ik weer wat eerst rustig weer gewoon. Ja. Nou, ik woon hier om de hoek, dus ik ben niet zo als de stroom eraf is. Wat zegt u? Ik woon hier om de hoek, dus als het misgaat, dan ben ik hier zo weer. Wilt u dat graag? Sorry? Ja, wilt u dat graag? Nee, dat wil ik niet graag. Hoeft wat mij betreft niet. Nou, prima. Dank u wel. Tot ziens en succes. Hou u veilig. We maken nu een paar beelden.